Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Felice Simang. We hebben weer het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We zijn blij dat u kijkt en laten we beginnen met het belangrijkste, tenminste. Dat staat nummer 1 op onze lijst van 7 nieuwsitems. Een schietpartij in Suax. Vanochtend werd Curaçao wakker met het bericht dat er in Suax in de wijk was geschoten. Onbekenden hebben op een appartement van 2 verdiepingen meerdere schoten afgevuurd. Er lagen 11 hulzen voor de deur en de politie onderzoekt de zaak. Dat onderzoek lijkt vergemakkelijk te worden omdat buurtbewoners camera's hadden en de hele schietpartij is opgenomen. De politie bestudeert nu de video's en hoopt zo snel mogelijk de daders te kunnen pakken. Een zwaar mishandeld lijk is uit zee gehaald. Dat is gisteren gebeurd bij Playa Canoa. Er lag een lichaam op de rotsen voor Playa Canoa. Met touwen heeft de brandweer dat lichaam eruit kunnen halen en het overhandigd aan de politie. Die doet verder onderzoek. Wat een gruwelijk detail was, is dat het lichaam zwaar mishandeld was. De handen en treedt af. Na 2,5 jaar hard werken voor Aqualectra stapt hij op. Dit weekend waren er berichten over dat Ramon Chong, de oud-gedeputeerde en huidig medewerker van de minister van Economische Ontwikkeling, al klaar stond om directeur te worden bij Aqualectra. Dat heeft hij tegen sommige media ontkend. Het rommelt. Het enige positieve wat we kunnen zeggen is dat de elektriciteitsvoorziening helemaal goed is op dit moment. Maar er zijn spanningen binnen Aqualectra en de komende tijd wil de minister duidelijk maken wat hij gaat doen om te voorkomen dat de stroomvoorziening weer helemaal top is. Chauffeur wordt onwel achter stuur. Dit weekend heeft een vrouwelijke chauffeur bij Promenade op de Schottegatweg de macht over het stuur verloren. Ze is, zoals bleek later, onwel geworden achter het stuur en kwam daarmee met de auto tegen een berm. De auto is flink beschadigd en de vrouw is gewond geraakt en moest naar het ziekenhuis worden overgebracht voor medische behandeling. 21-jarige krijgt straf voor plantage. Het gaat om een marihuana-plantage die werd ontdekt bij Flip op Bandabau. De jonge man is veroordeeld tot 18 maanden gevangenisstraf, waarvan 6 voorwaardelijk en 3 jaar proeftijd. Bij de uitspraak benadrukte de rechter dat het toch wel heel opmerkelijk is dat zo'n jonge man zo'n professionele plantage had opgezet. Er waren meer dan 2000 en in totaal 2396 marihuana-planten. Dat is niet makkelijk. In die zin heeft de jongeman goed werk verricht, maar hij deed iets illegaals en vandaar de straf, aldus de rechter. ACU betaalt dividend. Voor het eerst sinds 2 jaar zal de ACU aan haar leden dividend betalen. Er is een winst van 1,1 miljoen. Daarover zal een surplus worden betaald en dat wordt binnenkort bekendgemaakt hoeveel alle leden van de ACU zullen krijgen. Onverwachte nederlaag Curaçao, dan gaan we nog even naar vrijdagavond, want Curaçao deed het goed in de voorbereidingen voor de Gold Cup. Maar de eerste wedstrijd in die Gold Cup tegen St. Kitts en Nevis eindigde zeer teleurstellend voor Curaçao. Tijdens de reguliere speeltijd was het 1-1, daarna volgden penalties. Curaçao verloor en is dus uit de Gold Cup. En dat is een grote domper voor de selectie van Curaçao, voor alle voetballiefhebbers op het eiland. Remco Vicentini zegt vandaag in de Extra dat hij natuurlijk aanblijft om Curaçao de komende jaren te blijven leiden. Alle grote toernooien, denk aan het WK, maar ook de CONCACAF, de Gold Cup. Er is veel te doen, maar een teleurstelling is het zeker. Dit was het belangrijkste nieuws, de belangrijkste 7 items. We gaan over naar de reclame en dan kom ik terug met meer nieuws. Pizza Hut accompli 40 años y decidimos celebrar en grande con nos celebration meal. 2 small pizza, 1 topping, 6 cinnamon sticks, 6 breadsticks, pa 40 florin. Cheese llena bodatos nang patras di ebon y tire de buzong. Asina botin chance di gana di ede pes nang di correnden for 2. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza.
Iedereen heeft het wel gehoord of gemerkt of zelf gezien. Na een afwezigheid van bijna 4 jaar zijn de groente- en fruitbarkjes weer terug op Curaçao, op de Chacaprideskade. Maar er is een belangrijk verschil met 4 jaar geleden. Ze mogen groente en fruit verkopen en niet cocosel, geen koekjes, cocosetbiscuitjes. Ze mogen geen Malta verkopen, queso blanco, dulce de leche. Al die zaken zijn verboden. De Venezolaanse groente- en fruitverkopers mogen groente en fruit verkopen. Dit weekend vond er een controle plaats door inspecteurs van het ministerie van Economische Ontwikkeling. Toen hebben ze dozen met juicy tamarinde in beslag genomen, heel veel cocosette-biscuitjes en ze hebben verder nog andere spullen in beslag genomen. Met daarbij de boodschap: alleen groente en fruit, voor de rest is geen toestemming. Er zullen in de komende tijd meer controles volgen, want de inspecteurs van MEO hebben gezegd dat er al vaker waarschuwingen zijn geuit. Dan gaan we naar Fundación Serie Otra Banda. Daar zijn we onlangs op bezoek geweest omdat ze waren genomineerd op de longlist voor de appeltjes van Oranje. Vanochtend werd bekend dat Serie Otra Banda, de Fundación Serie Otra Banda, dat zich bezig maakt met buurtuinen, in de top 10 staat. De 10 genomineerden zijn bekend. 9 Nederlandse initiatieven, 1 uit het andere deel van het Koninkrijk, uit het Caribische deel, waaronder dus, de enige is Fundación Serie Otra Banda. En dat is positief nieuws. We belden vanochtend met Valeska Boom van de Fundación en we vroegen haar, haar reactie op het positieve nieuws. We hadden afgelopen zaterdag, want de eerste ronde wat ik toen vertelde was dus dat we zoveel mogelijk stemmen hadden. Ja. En degene met de meeste stemmen, die ging sowieso door naar de volgende ronde. En de tweede kans was dus dat je in ieder geval zowel hier op Curaçao als in Aruba en Bonaire, is iedereen was afgelopen zaterdag op Aruba bij het Avila Hotel. Mm-hmm. En dan konden ze een pitch doen. Dus dan kon je je project nog een keer presenteren en eigenlijk ook voornamelijk uitleggen waarom je het appeltje verdient. En onze pitch heeft de jury overhaald. Ja, het is niet niks. Want voor de mensen die het niet op de voet volgen, er waren natuurlijk meerdere inzendingen voor de appeltjes van Oranje. 7 in de Cariben in totaal. Ja. De Daily Meal programma op Curaçao had heel veel stemmen gekregen. Maar uiteindelijk in de lijst van nominaties zijn er 10 genomineerden en maar eentje uit Curaçao. Ja, dat is voor ons natuurlijk echt super gaaf dat het kan. En inderdaad, we stonden zeg maar bij de stemmen als tweede wel op Curaçao. Ja. Maar inderdaad nu met de pitch, en kijk, wat ik je vorige keer ook al zei, alle projecten zijn super mooi. Waar het bij ons voornamelijk denk ik ook doorslaggevend was, is dat dit een project voor de buurt, van de buurt, met de buurt. En voor hun was dat gewoon super interessant dat je dan zeg maar de buurt bij je totaliteit hebt getrokken. Ja, want het thema voor de appeltjes van Oranje dit jaar is bruggenbouwers in de buurt. En daar lijkt jullie project natuurlijk helemaal precies op ingeschreven. Precies. Het is nu juni. In oktober worden de prijzen uitgereikt. Dan is helemaal duidelijk of Fundación Serie Otra Banda daadwerkelijk een appeltje van Oranje krijgt. Maar we vroegen Valeska Boom, wat gaat er nu de komende tijd gebeuren? Wat gaat er nu gebeuren? Nou ja, in principe mogen we in oktober mag je dan naar Nederland. En dan kom je daar sowieso voor een gelegenheid. Maar dan is dus nu hebben we nog, na de pitch moest iedereen nog even met de mensen van Appeltje van Oranje, of ik denk dat het bij Nederland dan ook zo het geval is, moet je nog een keer zitten, dan word je wat dieper geïnterviewd. Mm-hmm. En zij gaan nu samen weer zitten en dan gaan ze de 3 winnaars uitkiezen. Dat is nog spannend. Ja. Nou, wat wel heel mooi is, moet ik erbij zeggen, dat alle projecten die nu, dus de 7 projecten van de Antillen, die hebben wel allemaal een cheque van 1500 euro gekregen. Oh, mooi. Dus ja, dat is sowieso wel weer een mooi initiatief dat iedereen toch wel weer een klein bedrag heeft gekregen om hun project nog meer te ontwikkelen. Ja, en de 3 winnaars uiteindelijk, die ontvangen een broze beeldje gemaakt door prinses Beatrix en een geldbedrag van 25.000 euro uit handen van koningin Maxima. Dat is een hele mooie prijs, maar het is ook natuurlijk nu in het kader van het Appeltjes van Oranje, er is ook al veel meer aandacht voor jullie project. Dat is denk ik ook goed, hè?
Ja, dat is het, denk ik ook eigenlijk het allerbelangrijkste. Want natuurlijk is zo'n erkenning voor jouzelf als projectontwikkelaar samen met iedereen, is het een enorme erkenning en een trotsgevoel. Maar het is inderdaad zo van, ons doel is dat er meer van dit soort tuinen op Curaçao komen. Dat er meer begrip komt, dat mensen kunnen zien van je kan best wel gewoon planten op Curaçao. En dit is gewoon de manier van, men ziet het van jongens, ze kunnen het daar in Seriotrobano, dus laten wij het ook gaan doen. Dan gaan we over naar de luchtvaart, want er wordt al langer op Curaçao gevraagd om meer vliegverbindingen, onder meer met Amerika. Dat is belangrijk voor onze economie, voor onze toerisme natuurlijk. En wat dat betreft is er nu positief nieuws uit Amerika voor wat betreft American Airlines. Die luchtvaartmaatschappij heeft net aangekondigd dat ze haar grootste winterschema ooit gaan uitvoeren voor de Cariben en Latijns-Amerika. Voor Curaçao betekent dit dat de vlucht tussen Curaçao en Charlotte in North Carolina dagelijks zal worden uitgevoerd. Dat is momenteel niet het geval. De maatschappij zet een Boeing 737 op de lijndienst die 4 uur in beslag neemt. Daarnaast zijn er 2 nieuwe routes en daarmee verstevigt American naar eigen zeggen haar positie als grootste luchtvaartmaatschappij die non-stop vliegt tussen Amerika en het Caribisch gebied. En daar kunnen wij op Curaçao ons voordeel mee doen. Dit was het belangrijkste nieuws van vandaag. We zijn er morgen weer met Extra Journaal en hopen dan dat u dan weer kijkt. In ieder geval wens ik u een hele prettige dag vandaag. Het allerbeste. Tot ziens. Tot morgen. Dag.